Dames en heren, leuk dat je kijkt naar een gloednieuwe video. Mijn naam is Kiano en vandaag gaan we de fidget spinner test doen. Hij wordt leuk, ik weet het zeker. Dus daar gaan we. Ik ga beginnen. Ik heb als allereerst, ja, mijn haar zit een beetje raar, want ik kom net van bed af. Maar als allereerst, Als allereerst, ik heb hier een doosje, hier zit een zelfgemaakte fidget spinner in. En hier moet je mee, ik ga hem even uit. Kijk, dit is mijn zelfgemaakte fidget spinner. De zelfgemaakte fidget spinner. Het is simpel, je hebt een lijmpistool nodig. En that's it. Je kan ermee draaien, je kan er vette tricks mee, je kan er echt heel veel mee. Dat kan nou weer niet. Oké. En de volgende fidget spinner. De volgende is niet zelf gemaakt. Wacht even, dames en heren, hoor. Een beetje koud. Oh, het is echt koud, hoor. Wil je niet weten. Even een flesje. Het is echt koud, hoor. Dat is niet normaal. Ja. In de ochtend is het nog koud, maar 's middags. Nou ja. Zo. Nu kunnen we weer verder met gaan volgen. Zo, dat is even. Ja. Zo. Nou, hier ben ik weer. En de volgende fidget spinner is een witte. Hij is best wel snel. En ja. Pakatje. Hij gaat sneller als je denkt, maar op de camera ziet dat er heel raar uit. Kijk, nu gaat hij heel snel. Nou, oké. Maar dit is dus een witte fidget spinner. Abonneer of like en kom dan naar mijn huis. Je wint deze fidget spinner. Of nou, een andere. Sowieso, je wint een fidget spinner als je abonneert. Wie de meeste likes op dit videootje doet, die wint. En nou, dit is dus de witte fidget spinner. Wat ik zo grappig vind, je kan zo gewoon draaien. Hier. Dat kan ook. Maar dit is dus de originele fidget spinner. En dan heb ik nog een fidget spinner. Die is weer wel mooi. Dat is deze, de blauwe Glow in the Dark. Nou, in het Nederlands gesproken. Hij geeft licht in het donker. En ja, deze die draait ook nog wel soepel. Ik heb hem al wel een paar keer laten vallen, maar dat maakt niet uit. Zometeen ga ik ook. Zometeen ga ik ook. Net zoals ik zo zei. Zometeen ga ik ook op de trampoline. En ja, dit is de fidget spinner. En ja. Ik laat hem telkens vallen. Maar ja, dit is hem. Ik zag dat hoor. Maar dit is dus de fidget spinner. Deze twee gaatjes, waarvoor zijn die? Nou, die zijn dat hij niet zo gaat. Dat hij de hele tijd dit gaat. Dat hij niet zo super gaat. Maar dan gaat hij de hele tijd dit. Je kan ze eruit halen. Ik zal het proberen. Ik doe dit voor jullie. Eruit.
kijk. Kijk, nou. Dit zit in de fidget spinner. Kijk, ik laat het zien als je zo in de huid had. Nou, dan wiebelt hij als een malle. Dat is heel irritant. En dan gaat hij ook niet eens een beetje snel of zo. Nee, dan gaat hij gewoon snel. Zo. Je kan het winnen. Je kan deze mooie fidget spinner winnen. Als je 10.000 likes geeft. Nee hoor. Als je gewoon 100 likes en 100 abonnees. Mooi zo. Goed genoeg. Doe het gewoon. Maar de fidget spinners. Die leg ik nu even weg. Want we gaan beginnen met het volgende. Sorry dames en heren. Dit kan gebeuren. Ik vind het ook vervelend. Halleluja. Iedereen heeft nog wel een favoriete knuffel. Dit is mijn favoriete knuffel. Wauw, knuffie. Nou, we gaan weer verder. Ik moet toch tracks doen. Ik moet even de camera goed zetten, want zo staat hij dus helemaal niet goed. Dus niet goed. Dus, nee, niet goed. Kunnen jullie het nou niet zo goed zien? Laat het dan even achter in de reacties, want dan kan ik daar wat aan doen. Dan kan ik er een blokje onder zetten dat jullie het goed kunnen zien of zo. Dan kan ik dat doen. Dus laten we maar beginnen. Niet denken maar doen, jongen. Eerst even mijn slippers uitdoen. Ik hoop dat je niet erg goed maakt. Oké, we gaan de backflip doen. De backflip is simpel. Je doet gewoon de backflip op achteruit zetten. Nou, gewoon zo. Hij is moeilijk. Maar zo'n oefening doe ik weer. Kijk, en dit is de hal. Vooruit zaten. Zijwaarts zaten. En de... Ik kan niet de dubbel frontflip. Oh ja, de frontflip. Maar wel de frontflip, dat kan je wel. Die is ook moeilijk. Dat zit in de achteruitzakken. Als je die kan zien, laat hem achter. Sorry dames en heren, maar ik heb het echt koud. Het is moeilijk. Wacht even, ik zie jullie. Sorry dames en heren. Heel even hier neerzetten. Ik kom zo weer.
Dames en heren, dit is mijn hoverboard. Ik wou het nog zo graag laten zien. Ik had er zoveel zin in. Ik kon er maar niet op wachten. En nu wil ik graag camera pakken. Hoppa, tjassa. Ja, sorry dames. Daar kan ik even niks in doen. Zo. Ik kan veel beter filmen. Zo. Nou, dit is dan de ochtend, de ochtend voor mij. Nou, en dan bij deze eindig ik nog niet trouwens de video, want ik wil jullie nog wat zeggen. Als je 10 abonnees voor mij haalt en 100 likes, dan krijgen jullie van mij de fidget spinner. Maar nu sluit ik de video weer af. Nou, ik zeg bedankt voor het kijken, dames en heren. En tof dat je wou kijken. Ja, je weet hoe het zit met de fidget spinner. Later.